In deze aflevering ga ik je laten zien hoe je deze naad kunt afkitten tot dit. Dus wil je dit ook leren? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Soudal. Soudal, de beste kitten voor de schilder. Zoals je ziet is de verf erg slecht. Links is de verf al afgekrapt en rechts moet ik dat nog doen. Je kunt het afkrabben met de föhn doen of afbijt gebruiken. Ik heb gebruik gemaakt van beide opties. De afbijt die ik gebruikt heb is de verfstripper van Kleeny. Dit is een krachtige afbijt waar je goed mee kunt werken. Deze afbijt kun je ook bestellen via de website kleeny.nl. Ik heb daarna de lijst in een grondverf gezet. Dit heb ik gedaan met de Wijzenol SDT Ultra grondlak. De eerste laag heb ik met 10% terpentine verdund, zodat het goed in kan trekken in de ondergrond. Daarna heb ik met epoxyplamuur de ergste gaten dichtgemaakt. Echter de naad tussen beide planken van de windveer die ga ik niet plamuren, want daar zit te veel kracht op. En dit is beter om het af te kitten met een sterke kit. Dit doe ik met de glaskit TS van Soudal. Je moet wel weten dat ik nu overgestapt ben op de Gloss & Paint van Soudal. De Gloss & Paint gaat de glaskit vervangen omdat het op papier niet meer mogelijk was om een Como keurmerk te krijgen voor de glaskit TS. Deze keurmerk is wel te verkrijgen voor de Gloss & Paint. De opnames zijn nog uit 2021 toen de Gloss & Paint nog niet op de markt was. Maar ik wilde deze opnames niet zomaar weggooien, omdat ik van mening ben dat dit soort naden bij veel klussers voorkomt en deze filmpjes jou enorm kunnen helpen bij het klussen. En als je dat kunt waarderen, gun mij dan zoveel mogelijk duimpjes, want daarmee kun jij mij weer helpen om meneer Soudal blij te maken. Je zult wellicht afvragen of het ook mogelijk is om met een epoxypasta de naad dicht te zetten. Maar dat is zeker niet het advies. Op dit soort naden zit er altijd veel kracht op en dat zal betekenen dat de naden vrij snel zullen gaan scheuren. Een andere opmerking die mensen ook gelijk zouden maken is de vraag of het niet beter is om de naad open te houden. Want de kit zou kunnen scheuren. Dat is altijd een mogelijkheid. Ik geef er zelf geen voorkeur aan, want je hebt altijd te maken met de kopse kanten en die kunnen ook beïnvloed worden door het weer en op den duur de verf eraf duwen. En het goed dichtmaken is niet alleen mijn voorkeur omdat het er mooier uitziet, maar het is ook de voorwaarde van mijn klant. Die wilde graag dat hij dichtgezet werd. Deze naad heb ik al eens dichtgemaakt met de kit van Soudal. Daar hadden ze ooit plamuur in zitten. Maar dat gaat echt breken. Ik heb alles eruit gehaald en een lat ertussen gemaakt als rugleuning. En daarna volledig opgevuld met de kit. En vervolgens helemaal netjes geschilderd. Dit is al een aantal jaar geleden gedaan, maar het is nog steeds goed. Ik probeer de kit zo glad mogelijk te maken en goed aan te laten sluiten aan beide delen van de planken. Je kijkt nu natuurlijk helemaal mee vanuit een cameraperspectief waar je een halve meter ervan afstaat. Maar natuurlijk is dit een afstand van 12 meter vanaf de grond als je hier naar boven zou kijken. Dus je maakt hem zo glad mogelijk en alles wat overtollig is haal je weg met de schoonmaakdoekjes. Vind je deze tips nou leuk? Abonneer je dan zo snel mogelijk op mijn kanaal zodat je niets hoeft te missen. Als de kit volledig droog is, dan kun je de kit nog schoonmaken met schoon water. Ik heb namelijk zeep gebruikt om de kit glad te maken en mogelijke zeepresten moeten dan weggehaald worden. Daarna kun je het geheel in de grondverf zetten. Mijn tweede verflaag is weer de grondverf van Wijzenol. De tweede laag breng ik onverdund aan. Ik doe dat het liefst met de kwast, omdat ik daarmee een volle laag kan aanbrengen en goed onder de dakpannen kan komen. Hiervoor gebruik ik wel de Futura kwast van Goudhaantje maat nummer 16, omdat je daarmee goed die stevige verflaag kunt verdelen, zodat je geen zakkers krijgt. Je wilt namelijk een goede laagdikte aanbrengen. En voor de kleine hoekjes gebruik ik de Purple Penseel maat nummer 14. Als de verflaag droog is, dan zullen er wellicht nog kleine scheurtjes in zitten zoals je hier ziet. De plank zelf was nog erg goed, maar echt al jaren niets aan gedaan. De naden vul ik op met een epoxy lakplamuur. En daarna geef ik het een derde grondverflaag om ook de epoxy onder de verf te houden. Als dat in zijn geheel droog is, dan schuur ik het geheel af met P320 en met schuursponsje P600. En natuurlijk kun je alle materialen zoals de verf, de kwasten of de kit via mij inkopen. In de beschrijving vind je een video hoe je dat exact kunt doen. Met jouw bestelling sponsor je mijn kanaal. Het aflakken doe ik dan met de Wijzenol SDT Ultra Hooglansverf. De kleur die hierop zit is zwart RAL 9005.
Zoals altijd zullen mensen de vraag stellen of het handig is om zo'n donkere kleur te gebruiken. Ik voer gewoon een opdracht uit wat de klant graag wilt en geef van tevoren natuurlijk aan dat een donkere kleur altijd meer onderhoud nodig heeft dan een lichte kleur, omdat de kleur veel warmer kan worden in de zon. Maar het staat nu goed in de verf en de klant weet dat het met regelmaat onderhouden moet worden. Ook alle deuren en ramen zijn zwart gemaakt en ook bij de ramen is de oude kit eruit gehaald en opnieuw afgekit. Hier in het midden van het scherm leer je exact hoeveel oude kit je eruit moet halen en hoe je opnieuw kunt afkitten. Ga die ook bekijken zodat je dat ook leert en abonneer je meteen op mijn kanaal, want dan hoef je nooit meer iets te missen. Ik zie je snel in het filmpje hiernaast. Adios!